Welkom, goeie avond bij Keverberg Live. We zijn terug hier op de binnenplaats van dit kasteel, 6 jaar na de laatste uitzending. De Keverberg is weer open en wij kunnen daar intens van genieten. Dat doe ik met 4 mensen hier aan tafel. Allereerst Hart Timmermans, Wil van Oosteren, Thijs Vossen en Annemarie Staaks. Van harte welkom. Om te beginnen met u, Hart Timmermans, of mogen we elkaar tutoyeren? Ja. Hart, ja, eindelijk, het is zover. Ja, dat klopt. En dat is mooi, hè? Dat heeft lang geduurd. Ja, als je eraan begint, dan denk je dat Krussen is zo geklaard, maar dat heeft toch even langer geduurd als gepland. Ja, langer geduurd dan gepland, maar wat is er nu daadwerkelijk veranderd? Want we zitten in de binnenplaats, ik kijk om me heen, ik zie nog steeds dezelfde binnenplaats. Ik ben nog niet door het hele kasteel gelopen, dus het kan zijn dat ik iets over het hoofd zie. Wat is er daadwerkelijk veranderd? Nou, het monument, het gebouw is natuurlijk niet veranderd. Nee. Letterlijk helemaal niks. En daarom is het een monument. Wat wel veranderd is, is de hele inrichting. En we hebben geprobeerd om een 5-tal verhalen van mensen die echt gekoppeld kunnen worden aan het kasteel en hier geleefd of gewerkt hebben, om die tot leven te wekken en in het kasteel tot uitbeelding te brengen. Ja, laten we die 5 namen even noemen. Ton Hendricks. Klopt. De meester. Wie was dat? Ton was onderwijzer op een basisschool, op de basisschool van Kessel, zijn hele leven. En had als hele grote hobby, ik kan wel zeggen, heel belangrijke hobby, was hij historicus. Hij wist heel veel van Kessel, überhaupt heel veel van de hele regio. En was ook algemeen bekend dat hij bij heel veel kinderen op de basisschool interesse aan geschiedenis in ieder geval heeft aangewakkerd. Mm-hmm. En hij is ook voor ons altijd een heel belangrijke informatiebron geweest. En heeft ook heel veel gepubliceerd over het kasteel, over de bewoners en alles wat met het kasteel te maken heeft. Ja, dan de volgende, baron Frits. Ja, dat behoeft eigenlijk geen verdere introductie, want bij de herbouwing hier kwamen ze hem tegen. Hè? Ja, klopt. Ja, weliswaar begraven, maar we kwamen hem toch tegen. Ja, de laatste adellijke familie. Hij was de laatste die hier gewoond heeft en heeft ook op het einde van zijn leven, wat relatief jong was, met 53 jaar gestorven, heeft hij Villa Oeverberg gebouwd. Dat is hier 500 meter verder. En daar is hij ook overleden. Annemarie Staaks, baron Frits, is natuurlijk dé persoon om een boek over te schrijven. Klopt. Laat u dat nou net doen. Daar zijn we net mee bezig. Ja. Ja. Want hoe kwam u daar terecht? U bent van Kessel, hè? Ja, ik ben geboren en getogen op dezelfde straat als baron Frits zijn leven heeft afgesloten. Oh. Dus een paar deuren verder eigenlijk dan Villa Oeverberg. Daar ben ik opgegroeid. Dus en ik speelde hier vroeger als kind. Dus toen het nog een ruïne was. En het was ook gewoon een hele vertrouwde omgeving. Ik vond het ook heel normaal. In de muur staan allerlei namen van mensen die verliefd zijn op elkaar en hier stiekem afspraken toen het nog een ruïne was. Ja. Hoe vaak staat je naam erop? Ik heb het niet geteld, maar vast heel vaak. Ik denk dat dat het volgende boek wordt. Nee, geen idee. Ik heb zelf wel mijn eigen initialen ergens aan die kant staan, denk ik, aan de buitenkant. Maar nee, verder... Ja. Waarom is die baron Frits zo'n interessante figuur om over te schrijven? Ja, hij is eigenlijk, stel dat hij een romanpersonage zou zijn, wat hij ook wel, dan is het eigenlijk een geweldig personage. Hij heeft alle drama in zich waar je als schrijver van droomt. Geef eens wat voorbeelden. Nou, hij heeft sowieso een traumatische jeugd gehad, een verscheurd, hij komt uit een verscheurd huwelijk. Geboren in Engeland, zijn vader was een machtige man waar hij eigenlijk natuurlijk wel het soort van tegenop moest boksen. Hij raakte aan de drank, zijn vrouw ging bij hem weg, zijn kind verliet hem. Dus hij is echt een mooie, tragische figuur. En tegelijkertijd had hij ook hele nobele kanten, waardoor je dus als lezer ook heel erg van hem, ook de sympathie voor hem kan voelen. Dus het is... Wat waren die nobele kanten dan? Nou, hij was echt een man van het volk. Hij was hier in Kessel ook in eerste instantie best geliefd. Kijk, op het einde was hij, weet ik niet precies hoe het toen was. Toen was hij wel al echt behoorlijk ver
af, maar hij was een geliefde man en hij maakte ook, hij was hobby-smid, dus hij deed ook klusjes voor de mensen hier. En voor de kinderen had hij altijd cadeautjes en lekkernijen. Dus ja, op zich had hij ook echt wel zijn sympathieke Ja, kant. een dankbare personage om over te schrijven. Ja, heerlijk. Is het al klaar, het boek, of ben je nog druk bezig? Nee, we zijn er nu druk mee bezig. De publicatie verschijnt in september. Dan hebben we zijn, 150ste sterfdag. En dat is een mooi moment om dan zijn leven eigenlijk in kaart te brengen. Dus we werken met 6 auteurs aan een publicatie waarin alle fases in zijn leven... Ja. Ja. Hij heeft hier een aparte plek gekregen in het kasteel, hè? Ja. Dat heb je al bezorgd? Ja. Terecht? Wat zeg je? Terecht die prominente plek die hij nou heeft gekregen? Ja, tuurlijk. Ik bedoel, als je zo iemand hebt op zo'n plek, dan, die moet je even... Ja. Als je hem zou vergelijken met iemand van nu, van de actualiteit, met wie zou je hem dan vergelijken? Geen idee. Schiepen zo... nee. Ja? Ja, iemand anders misschien? Ja, kan jij iemand opnoemen dat je zegt, nou, dat... Nee, dat moeten we toch niet doen, vind ik. Omdat hij ook wel wat donkere kanten had. En ik ga hier niet openbaar mensen donkere kanten toe. Oh ja, maar je hoeft geen mensen uit de regio te noemen. Het mogen gewoon bekende Nederlanders zijn. Nee. Dat vind niet dat ik doe dat niet. Nee. Het boek is dus in september, komt het uit. Ja. Het wordt nu helemaal doorgelicht. Maar dit was ook een mysterieuze persoonlijkheid. Frits? Ja. Ja, absoluut. Ja, kijk, ik denk dat we nog steeds een beetje aan het zoeken zijn van wat waren nu daadwerkelijk zijn drijfveren. Want hij is nogal geswitcht ook in politieke opvattingen en gedurende zijn leven. En ja, die invloeden, dus en sommige dingen zullen altijd een raadsel blijven natuurlijk. Sommige dingen blijven altijd een raadsel. Even kijken, Elisa gaan we het nu over hebben. Want dat is de volgende persoon, toch? Ja, klopt. Wie is dat? Want zij leeft nog, hè? Dat was een zuster die hier geleefd heeft en gewerkt heeft toen het kasteel nog functioneerde als meisjespensionaat. Ja. Als pensionaat voor schipperskinderen. Oké. En er was ook een groep meisjes, waren allemaal meisjes van 16 tot 20, die hier in 2 jaar tijd werden opgeleid tot geoefende huisvrouw. Ja. Nazaten zijn hier naartoe gekomen. Nou, Nazaten? zusters hebben niet zoveel nazaten, Oh, nee. maar Nou ja, je weet het niet. ik zeg, hebben normaal niet zoveel nazaten, Nee. laat ik het heel open houden. Maar de zusters, de orde bestaat nog altijd, de zusters van de Goddelijke Voorzienigheid. Deze resideerde in Venlo en inmiddels heeft die orde alle archiefmateriaal verzameld. En we hebben daar ook een bezoek aan gebracht en bepaalde dingen uit het archief zijn nou te zien bij zuster Elisa. En ze komen ook op 93-jarige leeftijd Ze naar leeft de opening. Ja. Ja, maar niet de zuster die toen hier... Nee. Ja, Nou, dat is heel bijzonder, toch? ja, vinden wij ook. Ja. Dan de architect, die verantwoordelijk is voor... Ja, dat is Edward Beyer-Viool. Die heeft hier een architect die zijn sporen heeft verdiend in de scholenbouw. En met name op advies van de RCE, vroeger Monumentenzorg, hebben we toen een prijsvraag uitgeschreven voor 5 architecten. En hij is van die 5 architecten degene die het meest extreem uitgangspunten heeft uitgevoerd. Combineer heel oud met hypermodern. En dat is ook zoals je in het kasteel ziet. En er is ook op geen enkele plek geprobeerd om een compromis te sluiten. Het is of heel oud of het is hartstikke modern. Dat heeft in die tijd, toen dat gebouwd werd, toen dat besloten werd, nog wat stof deed opwaaien. Toch? Ja, kijk, die trenddraai om dat überhaupt zo te doen, die is ongeveer een jaar of 30 geleden ingezet. Dat je niet meer rukzichtloos de bulldozer op een oud gebouw zet en vervolgens nieuw bouwt. Nee. Er wordt nog veel meer gekeken, ik heb iets ouds, kan ik daar wat mee herbouwen op een moderne stijl? En vooral als laatste element, kan ik dan iets met dat gebouw doen wat dan ontstaat? Ja. Kan ik daar een functie in brengen, waardoor dat gebouw zichzelf ook in stand houdt? En niet meer alleen maar als mooie doos staat te kijken, maar ook wat toevoegt aan de gemeenschap waar het staat. Ja, Thijs Vossen, nou ja, kun je iets met dit gebouw? Ja, hier kun je zeker iets mee. Ik word er heel enthousiast van. Ja, want wat was jouw functie precies?
Ik heb een adviesbedrijf in de recreatie. Ja. En ik adviseer zowel overheden als ondernemers rond toerisme en recreatie. Ik heb in een ver verleden ben ik ook een tijdje directeur mogen zijn van de kasteelruïne in Valkenburg. Eerst de enige hoogteburg van Nederland. Ook hele discussie, opbouw, niet opbouw. Ja. Heel spannende discussies. En ik vind het hier extreem mooi geslaagd. Heb ik altijd gevonden. En ik ben ook heel blij dat het weer terug is. We hebben afgelopen jaar een actieprogramma uit mogen voeren in de vrije tijdseconomie in Noord-Limburg. En met betrekking tot dagrecreatie is eigenlijk de doelstelling van de gemeente om te komen tot meer dagrecreanten die ook langer blijven en meer besteden. En als je kijkt naar de conclusies die uit het onderzoek naar voren komen, dan is er ook absoluut positie voor zo'n plek. Dus het zorgt voor een andere doelgroep, aanvullende doelgroep denk ik ook wel. Het zorgt ook voor een plek waar mensen met slecht weer terecht kunnen. En op het moment dat je dit lukt, en zeker kijk naar jou, met jouw verhalen, als je die weet te verbinden met het regioverhaal waar best op dit moment hard aan gewerkt wordt, ja, dan kun je hier een prima positie verwerven en dan doe je ertoe en draag je bij in het grote geheel. Maar daar ligt wel ook de uitdaging voor het kasteel, denk ik. Je moet echt, die marketing is wel cruciaal. En de verbinding naar de verblijfsrecreatie, de mensen die verblijven op campings, bungalowparken, dat je goed kijkt, wat zoeken die, dan kom je in de doelgroepen terecht. Dus het is niet de kwestie van, de deur is nu open gegaan en het loopt wel binnen. Ik denk dat het werk nu echt plaats moet vinden. Ja, want als het zo simpel was, dan was het ook niet dicht gegaan op een gegeven moment. Hè. Wat is dan nu het verschil, nu het weer open is, dat straks niet na verloop van tijd weer failliet verklaard wordt? Ik kan niet in de toekomst kijken, dus dat weet ik niet. Maar dat wil ik echt meegeven. De conclusie is wel, we hebben heel veel bedrijven bezocht in dagrecreatie. En wat we echt gemist hebben is de samenwerking. Er zijn heel weinig partijen die samenwerken, allemaal een beetje eilandjes. Dus oproepen ons ook, kom van een eiland naar een weiland, hebben we een keer grappig Hoe genoemd. bedoelt u dat? Dat zijn allemaal eilandjes. Wat zijn die eilandjes? Ondernemers die vaak heel hard werken, met een eigen bedrijf bezig zijn en daar een uiterste best voor doen, maar niet in de gaten hebben. Dat is vaak als je op een afstand naar een bedrijf kijkt, en dat is vaak de rol van een adviseur, dat je een 1 en 3 kunt maken. En dat geldt ook voor de Keverberg. Op het moment dat je hier, stel je voor dat je arrangementen zou gaan ontwikkelen met verblijfsrecreatie, of je gaat arrangementen ontwikkelen met andere kastelen. En dan ga je je kracht vermeerderen door samen te werken. En die verhalen, die zijn fantastisch om daar verder te bouwen. Dus hoe de toekomst uitziet, weet ik niet. Maar dan denk ik dat echt wel de uitdaging om echt aan de bal te blijven. Om te voorkomen dat je voor je het weet als prijsvechter in die markt staat en op social deal met acties bezig bent. Maar dan ga je weer heel hard. Ja. Maar nu zit die kijker die denkt, ja, maar wat verandert dan ook concreet? Wat moet er nou concreet veranderen hier bij de Keverberg? U heeft het voor het zeggen. U zegt, nou, zo moeten we het aanpakken. Die marketing is belangrijk. Ik denk dat het cruciaal is om een extreem goede marketeer aan tafel te hebben zitten. Die echt snapt wat tegenwoordig. Dan heb ik niet over de boomergeneratie, met uitzondering van jou, die hier aan tafel zit. Maar wat de jeugd wil. Toevallig zat ik vandaag in een hele andere setting en daar viel het woord bezoekerscentrum. En daar zaten een paar jonge mensen bij. Ik zeg, wat is voor jullie een bezoekerscentrum? Ik wist niet wat het was. En dan waren ze aan het nadenken om een nieuw bezoekerscentrum neer te zetten. Dus wij moeten kijken door de ogen van de jeugd. En dan heb je misschien wel een jonge marketeer voor nodig die snapt hoe het spel nu gespeeld wordt. En waar je wel of niet laat weten wie je bent en wat je bent en wat je boodschap is en wat je verhaal is. Maar dat moet top of the art zijn. Ja. Ik zie jou instemmend klikken, Har. Hoe gaan we dat doen? Door goed na te denken, wat hij net zelf ook vertelt. En we hebben in ons plan, van de mensen die hier een functie krijgen, is ook een marketingfunctie ingetekend. Tot nu toe wordt die uitgeoefend door de ontwerpers van het concept, Ivo Joosten en John Theeuwen. En die blijven nog aan ons verbonden tot het einde van het jaar. En in de tussentijd zoeken we iemand die dan van hun, als het ware, een paar maanden wordt bijgeschoold en met kennis wordt voorzien en die dat dan daarna overneemt. We hebben al onze energie eerst gestoken in die 5 verhalen, omdat we wel duidelijk aanvoelden dat we wat anders moesten doen als toen de deur dichtging. En we kunnen ook heel duidelijk uit de commentaren van onze testdagbezoekers merken dat die 5 gezichten echt aanspreken. Ja. Dat geeft het kasteel vlees en bloed, laat ik het dan maar zo zeggen. Ja. En daar zijn de mensen ook wel van onder de indruk. En zeker omdat dat heel gespreid is. Je ziet het kasteel als het ware in 380 graden rond. Wat je allemaal voor mensen geleefd hebben en hoe dat werkt. Mag ik daar iets op aanvullen? Kijk, Ja. het is vaak wat de kracht zou kunnen zijn van de Keverberg, en daar geloof ik ook wel in. Maar dan praat je een beetje in vaktermen, dat wil ik een beetje proberen te voorkomen. Maar vaak zie je in dagrecreatie een bepaald basisaanbod
daar moet je niet mee gaan concurreren. Dat is in elke gemeente, hè, maar jullie moeten net bovenuit stijgen. Maar het is ook geen topattractie. Hè? Jullie zijn geen toverland. Nee. Dus mensen gaan geen 4-5 uur rijden om bij de Keverberg te komen. Maar als je het alleen moet hebben van de lokale mensen, ja, dan ga je het ook niet redden. En ik denk dat met de verhaallijn waar die ingezet is, maar nogmaals, die marketing is wel belangrijk, dat je meer op die tussenlaag komt. Hè? Dan kom je een beetje op het belevenisniveau. Dan zijn mensen wel bereid om 1 uur, 1,5 uur te rijden. Dan heb je ook de toeristen uit de regio die zeggen, hey, dat is wel aantrekkelijk om naartoe te gaan. En als je dan de combinatie kunt maken met andere bedrijven, organisaties in hetzelfde marktsegment, dan kun je wel wellicht een beetje verheffen dat mensen verder rijden. En dan komen ze niet alleen naar de Keverberg, maar ze pakken nog een andere activiteit bij of een locatie bij. Dan kom je tot arrangementen. En dan is in één keer de cirkel die mensen bereid zijn om te reizen om hier naartoe te komen, die wordt gewoon groter. Dus in die zin snap ik ook dat je prioriteiten daar gelegen hebben, hè, en ook respect dat daar gebeurd is. En jullie hebben ook nu de tijd om dat uit te rollen. En ik denk dat jullie nu de start, die helpt ook om los te komen. Maar eigenlijk moet je langs die belevenispyramide gaan denken van hoe zorgen we ervoor dat mensen steeds verder voor ons willen rijden. Daar is een grens aan, maar die kun je alleen maar oprekken door samen te werken met andere bedrijven en tot arrangementen te komen. Daarin hebben we al in die zin al voorzien. Ik zit ook in het bestuur van de Keverberg naast mijn voorzitterschap van het toeristisch platform. We hebben al die verbindingen gelegd, hè, met name met de Lijstert en met de Lommerbergen, waar jaar door heel veel bezoekers komen, heel veel gasten komen. En met hun hebben we al arrangementen afgesproken om inderdaad die verbinding te leggen. En van daaruit, want dat zijn exact zoals je zegt, heel belangrijke bronnen waar... waar de Keverberg onbekend was, om jullie uit kunnen bouwen, is, en dan praat je een beetje in de doelgroepen. Eigenlijk de hele toeristische sector is eigenlijk een ecosysteem. Dat heeft allemaal met elkaar te maken. Dus iedereen heeft zijn bijdrage. Maar op het moment dat jullie het lukt om in te zetten op een stijlzoeker of een inzichtzoeker, op dit moment is daar minder aanbod voor, dan zal bijvoorbeeld een lijster ook meer geïnteresseerd zijn om met jullie samen te werken. Maar die zijn zich ook heel erg op het richten. Maar hoe gaan die arrangementen eruit zien? Hoe gaat dat in concreet eruit zien dan bijvoorbeeld? Nou, we hebben verbindingen met hun gelegd en hun attenderen, maken van hun uit, zorgen dat er verbindingen komen met het kasteel. Die attenderen de mogelijkheden op het kasteel. Het gaat om de marketing. Die doen een stukje marketing naar hun eigen gasten. Ja, wat zijn dan die mogelijkheden waarmee je dus probeert die toeristen hier naartoe te lokken? Wat zijn die mogelijkheden binnen dit kasteel? Nou ja, de mogelijkheden is het verhaal. Hè. Je komt hier binnen en je bent om 1,5-2 uur. Als je hier nog wat wil drinken of een klein hapje, dan ben je 2,5 uur bezig. Dus dat is het verhaal. En voor de jeugd hebben we dus die expositie. Een expositie waar de jeugd extra best een half uur zeker bezig is. En voor de andere mensen hebben die het verhaal wat ze doorlopen door het kasteel. En afhankelijk van de aandacht die ze eraan willen schenken, ben je zo 2 uur verder. Ja, dat was ook de insteek. Ja. En dat was ook onze insteek. Een dusdanige inrichting creëren van het kasteel, dat de gasten 2,5 uur hier zich vermaken. Het alternatief in het verleden kon je een rondleiding hebben en dan was je met 1 uur was je klaar. Dus je hebt nou 5 en nu heb je hopelijk ook het voordeel dat de mensen wat iets verder langer blijven hangen voor een stukje horeca. Ja. En daarna ook van de horeca in die directe omgeving gaan. Welke rol hebben jullie hierin gespeeld om dit voor elkaar te krijgen? Sorry? Het toeristisch platform. Nou, ik ben onderdeel geweest van, ik zit in het bestuur, ik ben onderdeel geweest van de totstandkoming van dat beleidsplan. En dat hebben we met experts gedaan, die exact zoals ik net omschreven heb, tot dit concept zijn gekomen. Kijk, ook in het verleden hadden we al een paar Ketterse bedrijven die hier een activiteit hielden onder, waar wij dan achter stonden als backup en als verkoopkanaal. En dat beleid zetten we voort. En we willen ook zeker Kessel als totaal toeristisch gebeuren naar voren brengen. En als ik dan de Maasboulevard neem, de monumenten die ook langs de Maasboulevard weer zijn opgericht en bepaalde gebeurtenissen herdenken, de verhalen in de buitengebieden gekoppeld aan de oorlog, dan moeten wij hier door combinaties te zoeken 1 en 1, 3 en 1 en 1, 2, dat wordt 4. Ja, maar dat geloof ik ook. En er zijn ook een aantal wetmatigheden in die sector. Wat Wil net zegt, als het jullie lukt om het bezoek van 1 uur op te rekken naar 2,5 uur, dan heb je ook wel de garantie dat de meeste mensen ook in de horeca gebruiken. Nou, dat is heel mooi.
De meeste dagrecreatieve bedrijven onderschatten het niet. Die bestaan vanwege de horeca, vanwege de parkeervoorziening en vaak niet eens van de entree. Dus dat hebben jullie echt, daar kun je Maar over die op de winst horeca wil ik pakken. toch even inbreken. Dan zou er eerst sprake zijn dat er geen horeca is? Of heb ik het nu mis? Nee, dat is nooit de bedoeling geweest. Oké. Nee. Het is beperkte horeca. Kijk, in het verleden was horeca en kon je feesten en partijen. Maar het is heel beperkt horeca. In principe ook alleen maar tijdens die openingstijden. Dus als je hier rondgelopen hebt, dan kun je een kop koffie en een stuk vlaai. En een borrel met een hapje en een snack en zo. Een kleine lunch of zo. Maar als je voor uitgebreide horeca, goed, dan heeft de omgeving genoeg te bieden. Ja. Gaat dit voldoende zijn om te zorgen dat het nu wel goed werkt? Want de gemeente moet nu, dat is eigenlijk ook €200.000, ik geloof per jaar moet de gemeente. Nou, een beetje minder. Hoeveel dan? €40.000 minder. Oh, dan €160.000. Helemaal goed. Is het veel? Op zich is dat veel geld en wij vinden ook als bestuur dat de gemeente een financieel goed onderbouwd voorstel heeft gedaan en waar we de komende 3 jaar mee vooruit kunnen. En de tijd zal het leren of dat wat we bedacht hebben klopt. En we zullen ook eraan moeten werken dat ze gauw in de gaten krijgen door gewoon het hele proces nauwkeurig te volgen van maand tot maand. Kijk, op het einde van het zomerseizoen, laten we zeggen september, dan moet je nog wel een hele goede indruk hebben van klopt dit? Krijg je positieve feedback of negatieve feedback? Wat is dat dan? En ben je dan al in staat om wel of niet aan te passen en te veranderen? En je zult vooral moeten kijken naar de reactie van je gasten en daar op verder bouwen op die informatie. En ik kan echt niet garanderen dat het een succes wordt. Ik kan alleen maar garanderen dat we er met heel veel partijen en ook met deskundigheid aan gewerkt hebben om nu de voorwaarden te scheppen om een succes te maken. Houdt de De gemeente dan- testdagen hebben we in ieder geval Ja. heel erg positieve feedback gehad van toch wel een paar honderd mensen. Ja. Dus in die zin zijn we wel vol goede Dat moed klopt. dat dat Wie- gaat lukken. Overigens, Ja. we praten nu over invulling van het kasteel voor toerisme. Ja. Maar naast toerisme gaat het kasteel ook een rol spelen voor cultureel-maatschappelijke activiteiten. En niet alleen het kasteel en ook de tuin eromheen. Dus dat is ook de subsidie van de gemeente die we krijgen, is een aanvulling op het tekort. Maar niet alleen voor toerisme, maar met name ook, we hebben binnenkort een klarinettenkoor wat een concert komt geven. De 8 van Kessel komt in de tuin, de oldtimers komen opdraven. En zo willen we natuurlijk heel bewust toewerken naar een grotere cultureel-maatschappelijke invulling van dit kasteel. En daarmee ook natuurlijk inkomsten genereren. Ik begrijp ook het Limburg Festival. Ja, Het Limburg Festival, ook een hele belangrijke en hele positieve ontwikkeling. Hè. Het Limburg Festival die kennelijk vanuit Midden-Limburg naar het noorden wil een beetje opschuiven. En daar zijn we heel erg blij mee dat die inderdaad hier ook van het theater 2 dagen gebruik gaan maken met 2 keer 3 voorstellingen. Ja. Ja. Kunst en cultuur, toerisme hebben we het over gehad. Wat Ja. kunnen mensen hier verwachten? Ja. Houdt de gemeente nou een oogje in het zeil hoe de ontwikkelingen verder gaan? Of Ik je denk begint wel, te ja. glimlachen, Wil. Nee, de gemeente heeft in het raadbesluit geformuleerd dat ze meer regie willen voeren. Ja, Nou is dat een elastieke begrip, hè? Meer regie voeren. Maar de bedoeling is duidelijk dat wij ons ook verplicht hebben. Als wij zien dat een paar maanden achter elkaar het anders loopt als begroot, en in dit geval negatief anders, ja. ja, dan worden we wel geacht de gemeente ervan in kennis te stellen. En het liefst ook al te komen met, ja, dit en dat gaat niet zo, maar dat moeten we zo gaan doen of zo gaan doen. Ja. Kijk, zolang je op begroting draait en beter, dan is het makkelijke boodschappen doen. Zou ik het ook berichten? Ja, dat zou ik ook berichten. Ja, dat Ja, klopt. ja, kijk, die Maas die ontspringt hier, ik geloof, 750 kilometer vandaan. Hè? En die komt dan hier langs Venlo. U heeft het van Venlo kunnen bekijken, Annemarie. Hoe kijk je naar, hoe heb jij de afgelopen jaren naar het kasteel gekeken? Vanuit Venlo bedoel je? Of, Ja, in het algemeen. Hè? Ik bedoel dit abstract, hè? Niet concreet van welke hoek of zo. Maar gewoon, hoe zag je dat de ontwikkeling van dit kasteel veranderde? Of was, Nou überhaupt? ja, goed, ik was natuurlijk heel blij dat ik hoorde dat het weer opnieuw, dat er een nieuw leven in de brouwerij zou komen. En ja, voorheen, toen het open was, ben ik hier ook regelmatig geweest. En ja, goed, voor mij is het natuurlijk ook anders. Ik kijk er natuurlijk naar als, ja, ben hier geboren en voor mij is het niet ik kom hier niet als toerist, maar
ja, ik heb wel altijd gedacht van, het is zo'n ontzettend bijzondere, mooie plek met zoveel geschiedenis, zoveel verhalen. Daar moet iets van te maken zijn, dat kan niet anders. Ja. En dan op die locatie hier en het uitzien en ja, dus... We gaan even kijken wat Mariet van Knippenberg eigenlijk ervan vindt, hoe zich dat ontwikkeld heeft. Kessel en het kasteel die zijn zo verbonden en is zo herkenbaar. Dat willen mensen ook mee naar huis nemen. Vanuit haar plekje in het VVV-kantoor kijkt Mariet van Knippenberg uit naar het kasteel. Na 1,5 jaar opent het dit weekend weer. Mariet kijkt er naar uit. Want er komen nog steeds mensen binnen die vragen, wanneer is het kasteel? Ja, net nog. Is het kasteel open? Kunnen we naar binnen? Want nu vooral doen de deuren openstaan. Mensen die bellen, die mailen zelfs van buitenland ook. Van wanneer gaat het weer open? Dus heel veel mensen hebben dat gemist. Het kasteel hoort volgens de medewerker van de VVV bij Kessel. In de hele winkel is op allerlei souvenirs het iconische gebouw te zien. Ja, je kunt iets aanprijzen, maar als je niet het hele pakket kunt aanprijzen, dan is er dat gemis. Hè? Mensen kunnen rondom lopen, maar zien niet hoe mooi het binnen is. En vooral nu met de nieuwe opzet. Ik denk dat heel veel mensen heel verrast zullen zijn. Verschillende personen staan centraal in de nieuwe opzet onder het mom Het Huis met Vele Gezichten. 2 daarvan hebben voor Mariet een bijzondere betekenis. En met soldaat Harold heb ik een hele speciale band via mijn vader. En onze families die al meer dan 80 jaar in contact blijven, nog steeds tot op vandaag. Doordat Harold daar gesneuveld is bij mijn vaders geboortehuis. Dus, maar ook meester Tom, die ik natuurlijk heel goed ken. En ze hebben het gedicht wat ik met zijn overlijden heb geschreven. Dat staat op het bord in zijn klas. Dus daar ben ik heel, heel erg trots op, moet ik zeggen. Heel blij mee. En de horeca is weer terug, dat is fijn, omdat er eerst sprake was van zelfs misschien een automaat voor koffie. Maar dit is toch iets wat mensen willen. Hè? Die willen helemaal een totaalpakket hebben met eten en drinken erbij. Ja. Vanaf dit weekend kan Mariet de toeristen en andere belangstellenden weer naar het kasteel verwijzen. Dan openen de deuren weer. We kunnen wel vertellen hoe mooi het van binnen is en hoe een prachtig uitzicht je vanuit de zusterskap hebt. Maar als je het zelf niet kunt zien, ja, dan is het gewoon jammer en dat kan niet weer. Ja, we hebben er 4 besproken inmiddels. Hè? Ja. 4 verhalen. En dat moet alle toeristen hier naartoe lokken, zeg maar. Maar de 5e, die hebben we nog niet gehad, hè? Ja, dat is Harold Gregory. Je moet je voorstellen, Kessel ligt in de frontlinie. Het is november 44, slecht weer, het regent. En de Tommies, in dit geval Schotse Highlanders, Gordon Highlanders, trekken door de Helderse bossen richting Kessel. Slaan af en gaan richting de Donk. 5 soldaten op een rij. En die ziet geen gevaar. En een stukje verder ligt een Duits mitrailleurnest. Die barsten los en schieten 4 van die mensen op slag dood. Waaronder Harold Gregory. Die wordt begraven. Er staan 4 kruisen op een foto naast de boerderij van de familie van Knippenberg. Worden later opgegraven en herbegraven op een Engelse begraafplaats. En de familie van Knippenberg heeft tot nu toe, in de 3 generaties verder, nog altijd contact met de familie van die betreffende Harold. En dat verhaal van Harold aan zich is heel dramatisch, maar dat overkomt helaas heel veel soldaten. Je wordt doodgeschoten en dan is je leven over op 18 jaar. Dus dan heb je nog heel veel toekomst is weg. Maar we hebben het hier ook gebruikt om invulling te geven aan een oude kruiswegstatie die de zusters in de kasteelmuren hadden aangebracht. Daarvan zijn 4 staties nog aanwezig, van bijna helemaal vernield tot bijna niet vernield. Die laten we zitten. En de resterende lege staties die worden opgevuld onder het thema Soldaat Harold met oorlogsgeweld en gebeurtenissen die in Kessel specifiek in de Tweede Wereldoorlog hebben afgespeeld. En er zijn een paar heel dramatische tussen. Bijna allemaal wil ik zeggen, want het gaat op slotverrekening over de oorlog. En daarmee hebben we geprobeerd om een heel oud begrip van de kruiswegstatie, die natuurlijk sowieso verbonden is met leed en dood
en gekke toestanden, om die gekoppeld aan daadwerkelijk gebeurtenissen tot leven te brengen in die kruiswegstatie. Ja, ging dat mensen nou thuis een klein beetje te snel? Dit hele verhaal is ook op een podcast op Omroep PNM te horen. Even reclame maken, dat vind je toch niet erg, hè? Nee, ik vind het heel goed Nee. zo. Dus daar hebben we een aantal namen gehad. Ton Hendricks, Baron Frits, Elisa, architect Edwin en Harold moet ik Harold. zeggen, uit Schotland. Ja, welk verhaal maakt nou de meeste indruk op u? Ja, dat is een moeilijke vraag. Kijk, als je naar de dramatiek kijkt, dan hebben we 2 kandidaten, Baron Frits en de soldaat. Kijk je naar de geschiedenis, ja, dan is dat met kop en schouders Ton Hendricks. En kijk je naar hoe een kasteel kan veranderen qua invulling, en dat heb je hier gezien, dan komt daar natuurlijk zuster Elisa naar voren. En qua gebouw en bouwhistorie, de architect. Dus ik loop een beetje om je vraag heen. We hebben 5 belangrijke Ja, ik dacht al. gezichten. Annemarie denkt, ja, over wie zou ik nog meer een eventuele autobiografie kunnen schrijven? Over wie is het dan? Ja, ik moet zeggen, het verhaal van de soldaat spreekt me ook wel heel erg aan. Interessant. En toch ook wel de zusters, want die onderschat ze niet. Ik heb er vaker gesproken. Er zit veel wijsheid en veel bijzondere verhalen bij de zusters ook wel. Dus moeilijke keuze. Ja, ik bedoel natuurlijk een biografie, geen autobiografie. Ja. Maar dat had je alvast begrepen. Een goede marketer is nodig, hè? Want dat is ook belangrijk. Die verhalen, zijn die genoeg? Zijn dit goede verhalen om mensen te lokken? Nou ja, dat is een beetje wat ik straks zei. Ik denk, weet je, als je kijkt naar de locatie en een paar kilometer omheen, en op een moment hebben die mensen die verhalen gezien en gehoord. En die komen dan om andere redenen, hè. Zoals net ook gezegd wordt. Het kasteel biedt meer dan alleen het toeristische aanbod. Ja. Maar voor mensen die uniek hier komen, unieke toeristen hier, elk jaar weer nieuwe mensen komen, dan denk ik dat je hier een tijd mee vooruit kunt. Maar de praktijk leert wel dat je ook moet wisselen. Je moet verleiden, hetzelfde verhaal, na enige tijd is dat ook wel op. En dan wordt het ook niet meer opgepikt in de media. Dus ik denk dat er ook wel een uitdaging ligt om te kijken hoe kun je aanvullen. En dan misschien op een gegeven moment van 5 personen naar 6 personen of andere personen. Je zult moeten wisselen. Maar hebben we die personen genoeg? Denk ik wel. En we hebben nou ook, kijk, we zijn echt zuinig geweest en de beurs was toch niet helemaal vol. We hebben die verhalen vrij basic uitgevoerd. Ja. En onze eerste doelstelling is om op basis van subsidies en andere gelden die we inhalen, om die verhalen aan zich ook nog wat meer naar de digitale wereld te brengen. Hè. Met presentaties, misschien van die mooie VR-brillen of hoe ze heten. Dus we hebben dan wel het voornemen om die verhalen uit te diepen. En stel dat we over 3 jaar zeggen, ja, het ene verhaal trekt toch duidelijk minder dan het andere. Dan duiken we even in de geschiedenis samen met meester Ton. En dan komen gegarandeerd nog een paar hele interessante figuren naar boven. Ja, en wie hier een wandeling door dit kasteel, maar het komt op allerlei plekken uit. Ik denk steeds dat ik een toeter hoor, maar dat is niet waar. Hè? Ik denk steeds er komen schepen voorbij. Ja. Maar waar komt dat geluid vandaan? Nou, die toeter bestaat echt en die bestond vroeger ook. De schipperskinderen mochten als vader en moeder met het schip voorbij voeren en ze waren braaf geweest. Ja. En de toeter van vader zijn schip ging. Ieder kind kende de toeter van zijn eigen schip. Dan mochten de kinderen naar buiten op het terras gaan staan en zwaaien naar de voorbijgaande auto. En die toeter is natuurlijk heel makkelijk na te beelden en een plek te geven in het verhaal van de zusters. Die heeft echt bestaan. Ja, en die horen we regelmatig. Er is ook nog een tentoonstelling hè, in dit kasteel ergens. Ja, een expo noemen we dat. Een expo, wat je wil. Waar kunnen mensen dan naar kijken? In dit geval naar nachtdieren. Je kunt in Nederland, voor ons ook nieuw, je kunt expo's inhuren, commercieel, maar die gericht zijn aan een bepaald thema. Water, dijken, nachtdieren, dinosaurussen. Veel meer dan dat ik hier nou kan opnoemen. Ja. En we hebben nou een beleid geformuleerd voorlopig dat we een half jaar in het zomerseizoen zo'n commerciële expo binnenhalen. En die kun je richten op wat kleinere kinderen of wat grotere kinderen. Mm-hmm. En in het winterseizoen dan wordt die expo helemaal opgeruimd. En de Keverbergzaal ook. En die wordt dan ter beschikking gesteld, naar wat Wil net vertelde, mogelijkheden voor kunst en cultuur in de meest brede zin van het woord. Klinkt dit goed? Ja, dat klinkt heel erg goed. Ik denk dat je dan wel de boodschap begrepen hebt. Die wisseling, als je die aanbrengt, dan krijg je steeds nieuwe
nieuwe verhalen, nieuwe dynamiek, nieuwe mensen. En dat is leuk. Goed, misschien hoop ik zelfs dat over een aantal maanden jullie collectie en jullie verhalen meegaan in die route. En dat we ze ergens tegenkomen in een bos of zo, wie weet. Ja, toch een werkbaar. Dat had ik een van de gezichten daarop hangen van jullie. Ja. Ja, nee, kijk, deze mensen hebben één overeenkomst, ze zijn allemaal niet meer in het heden. En ik wil graag toch nog even in het heden beleggen. Ja, precies. Maar goed, je gaat op een gegeven moment ook stoppen als voorzitter, heb ik begrepen. Hè? Die taak Dat is wel de bedoeling. Die houdt op en je bent op zoek naar een opvolger. Degene die denkt dat hij onmisbaar is, die zit dus helemaal verkeerd. Ja. En daar denk ik ook niet aan. En laten we wel wezen, ik had met mijn medecompanen 2 jaar geleden niet gedacht dat wij na 2 jaar hier zouden zitten om een kasteel te heropenen, want dat was niet aan de orde. Dat er wat aan de hand was, dat hoorden we wel. En toen hebben we niet volgens onze eigen planning met een aantal mensen dat opgepakt, omdat we, ja, ook wat Annemarie duidelijk aangaf, het eigenlijk toch niet voorstelbaar was voor ons dat er geen lezer meer in het kasteel zou zitten. Maar na deze opening en een uitloop tot het einde van het jaar is het echt goed geweest. Ja. En ik ben ervan overtuigd dat er zeker mensen te vinden zijn die het minimaal hetzelfde of nog beter doen als wij. Ja. Als ik naar de gemeenteraad keek, toen het over de kasteel de Kever, waren sommigen toch een beetje bezorgd of het wel allemaal financieel goed zou gaan. Zeg ik dat juist? Nou, ik vind dat ook een terechte zorg van de gemeenteraad. Kijk, want bewezen is dat het dus om welke reden dan ook, daar ga ik hier nou niet kaarten uitdelen, om welke reden dan ook is het niet goed gegaan. Mm-hmm. En zonder kaarten te willen uitdelen, maar het is toch ook goed om even terug te kijken, wat moeten we niet doen? Wat hebben we ervan geleerd? nou, wat we ervan geleerd hebben is dat we ons meer concentreren op minder taken. Veel minder tijd open zijn, met name omdat toch het winterseizoen voor dit soort accommodaties, zeker vanuit de toerist gezien, duidelijk een laagteperiode is. Bij kunst en cultuur kun je het een beetje andersom zien. Maar dat we van kunst en cultuur niet rijk worden, dat staat ook van tevoren vast. Dat is ook een van de argumenten van de gemeenteraad geweest. Om dat tekort te garanderen, dat het afgedekt is. Mm-hmm. Een veel simpeler horeca. Dus we hebben wel, denk ik, een aantal lessen uit het verleden geleerd waarvan wij vinden dat we het anders moeten doen. Mm-hmm. Maar dat is nogmaals geen garantie voor de toekomst. Nee. En als mensen hier naartoe gaan, wat kunnen ze dan verwachten in de notendop? Wat kunnen ze doen? Nou, wat ik eerder al zei, ik bedoel, Kessel is een toeristisch aantrekkelijke plaats geworden. En we hebben met als centrum, als trekkersfunctie het kasteel, met het programma wat het kasteel te bieden heeft. Ja. En je kunt zomaar een dag verblijven. Er komen 3 miljoen dagjes mensen in Pelemaas. Hè. En wij zetten in ons plannen op ongeveer 20.000 bezoekers, alleen maar toerisme per jaar. En die 3 miljoen die besteden ook 40 miljoen euro's. Hè. En dan heb je ook nog eens een keer 1,5 miljoen verblijfsgasten die ook nog eens een keer 30 miljoen besteden. Mm-hmm. Dus het kasteel heeft daar een belangrijke rol in. En goed, je zult van de verhalen hier in de omgeving ook horen. Als ik kijk naar de mensen van de VVV, onze vrijwilligers, die hebben de afgelopen jaren aanzienlijk minder werk gehad. En die hebben echt gemerkt dat die toerist wegbleef. En die snakken ernaar dat hij terug gaat. Dus iedereen kijkt uit naar een nieuwe start. Kunnen we dan de conclusie trekken met z'n vieren dat die heropening absoluut geen luchtkasteel wordt? Ik vind het een succesvolle start en ik hoor net het verhaal, ik hoor mensen hier ontzettend gepassioneerd vertellen over wat jullie aan hebben doen. En ik denk ook wel een oproep aan de luisteraars van laat ook jullie niet alleen staan. Hè. Misschien is er wel een hele goede bestuurder en misschien zijn er ook wel mensen die zeggen net het kasteel heeft heel veel functies gehad in het verleden. Die zeggen, goh, ik hoor wat jullie doen en aanvullend zou dit er fantastisch bij passen, zou dat erbij passen, zoals Zwanenkleef aan. Die jullie ook helpen om te zorgen dat er een goed verdienmodel achter komt. Ik vind dat jullie ook dat wel verdienen. En ik weet ook dat jullie hebben echt een nek uitgestoken en jullie hebben echt de afgelopen maanden laten zien waar we durven door te starten. Heel veel respect daarvoor. Maar ik hoop ook echt dat mensen jullie daar niet alleen in laten staan. Het is het belang van de gemeente. Hè. Het gaat toerisme en recreatie is nooit een doel op zich. Het is altijd leefbaarheid, daar gaat het om. Dus ook een oproep, iedereen zit te luisteren, kom uit je stoel en denk eens na, hoe kunnen ze jullie helpen? Dat zou mijn oproep zijn. Blijf nog even zitten, dankjewel, want het zijn prachtige woorden tot slot. Ik wil u danken voor de komst hier naar Kasteel de Keverberg. Even aan jullie vragen, volgende keer Keverberg Live met publiek? Natuurlijk. Ja.
Ja, kijk, oké, dat is afgesproken. Dankjewel. Heel veel plezier en heel veel succes. En ook heel veel succes met de afronding van het boek. Dit was Keverberg Live. Dank voor het kijken en een hele fijne avond.